Nog even een oproep voor de top 3. Dat kun je nog altijd door mij doen. En stuur toch vooral jouw jeugdhelden in. Dat hoeven net letterlijke helden zijn, maar je muzikale helden van vroeger. Waar win je helemaal gek op. Een beetje verelen misschien wel. Ik neem maar bijvoorbeeld een Jason Donovan, de New Kids on the Block, de Backstreet Boys, Take That. Of misschien wel Jimi Hendrix of Jim Morrison. Maak net valuut. Graag jeugdhelden verwerken in de top 3. Stuur het op naar nw.omroepfriesland.nl en maak je dan kans op een hartstikke mooi cd-pakket. En je eigen muziek op de radio natuurlijk. Goed, gaan wij naar een oorspeeltje dat we elke dag door Tink Flink. Aflevering 829 zit voor u klaar. Het gaat om topografie. Tink Flink. 048 12 Tink Flink. Het is... Ja, ik heb de hele week in mijn best, maar hem op stiert. net een betiet praten tegen. Goed, dit is Tink Flink dus. En we zitten op aardig wat euro's. Oer de 60 in Tusken. We zien je dus topografie, een plak, stad, streek of wat dan ook. In ieder geval in die sfeer met je zieken. Dit is hem nog een keer. Tink Flink. 048 12 Tink Flink. Het is... En Jook in Belly 058 12 638. Van Tink Flink draaien we ondertussen in de plaat van Desiree en Live. Of the dark, especially when I'm in a park and there's no one else around. Ooh, I get the shivers. I don't wanna see a ghost. It's a sight that I fear most. I'd rather have a piece of toast. Watch the evening news. Life, oh life, oh life, oh life. Do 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 life, oh life. Oh life, oh life, do. I'm a superstitious girl. I'm the worst in the world. Never walk under ladders. I keep a rabbit's tail. I'll take you up on a dare. Anytime, anywhere. Name the place, I'll be there. Bungee jumping, I don't care. Life, oh life, oh life. Oh life, do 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 life, oh life, oh life, oh life, do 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 life, do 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 do. Said and done, I know I'm not the only one. Life indeed can be fun if you really want to. Sometimes living out your dreams ain't as easy as it seems. You wanna fly around the world in a beautiful balloon. Life, oh life, oh life, oh life. Do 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 life, oh life. Oh life, oh life, do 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 life, oh life, oh life, oh life, do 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 life, oh life, oh life, oh life, do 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 do, do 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 do, do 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 do. Tink Flink. 048 12 Tink Flink. Het is... Ja, wat zou het wezen? Voor €90 mag ik er even bij zitten. Er is al van alles neemt. Je hebt Belsum, de vleerbasis, de pijn, de kniepen. Maar ja, dat is het al je net. Willem Breels, meet je oud. Goeie Mickey, hè? Ik weet het ook niet wel, maar ja, maar doe maar een bakje. Dat is maar een nou, dat mij altijd. Dat hebt een beetje bij dit speeltje natuurlijk. Zeg het Ja. eens. Ja, er zijn verschillende opties, maar je zou een plakje. Ja. Ja, ik dacht toen column. Column. Ja.
En ja, de gokje, er zit dus geen uitlist bij, begreep ik wel. Nou, nee, ik ga er wel even naar Oh, ja, vertel. Dat is een vlecht. En je draait het om. En ik denk, ja, vlecht, dat had ik te maken met een lok. En als het omdraait, komt ze op call. En dat nummer, ja, call, in België, call, in het Engels nou weer. Ja. Ja, dan kom je op een call. Maar ja, call is net een lief plakje, hè. Nee, maar het maakt wel een grutplak wijze. Het is topografie, hè? De categorie is wat breder, wat dat onbelangrijk. Dus in dat opzicht een soort kennen, Willem, wissel even zien. Een gokje. Een gokje. Dat wist we ook nog. Helaas, Willem. Helaas. Okay. En ik heb een vraag hoe je top draaien. Ja. Dan ben ik even aan de waande. Ja. Even zien, dat kan dus ook een held werden, dus dat... Zo thuis dan, hè? Dat mag ik. Ja, dat mag ik. En Ivanhoe, West vroeger, maar Sandokan hier stond vroeger. Weet je in je leeftijd of net? Ja. Dat mag ik maak je een hele aparte top draaien. Ik daag die bij deze hut en stuur hem even naar nw.omroepfriesland.nl. Ik ben heel benieuwd, Willem, jongen. Dat doen we even. We zien hem volgende week, hoor. Nou, dan draaien we hem even. Dat komt helemaal goed, jongen. En goed weekend, net allemaal. Mooi, dat is mij die is. En tot de volgende keer. Jo, bedankt. Oké, hoi. Hoi. Goed, dan heb ik nog een top 3 van verwacht. Geven naar Tietje Sleen, u tenaat. Goeiemiddag, Tietje. Goeiedag. €95 laten voor die kleren. Ja, nou voor mij is het eigenlijk een gokje, maar mijn man kwam ook op het idee, die toch de Engelsman plaat. En bij een gokje, ja, hartstikke mooi uitles of net? Nee. Mijn man die kwam erop. Die had verder geen uitleg, joh. En als het nog wist, maar staan die €95 bij hem in je leven of mij toe zou horen? Nee, dan hoor ik ze, hè. Gruttelijk, zo is dat. We zullen even zien. Is het goed of net? Helaas, Tietje. Ja. Mag die man maar even bedanken. En je mag hem maar eens even weer die hebt nijdenken. Want mij hem altijd weer mij doen. Ja. Goed weekend. Ja, hetzelfde, hè. Oké, hoi. Dan gaan we naar de tweede kandidaat. Rits Hofstede uit Boetenpas. Goedemiddag, Ritske. Ja, goedemiddag, jongen. Had toen het waar bestaan, want ik zei krijg je nou die je tijd was, hè. Er eentje het zoedert. Ja, hier ik, jongen. Maar goed, dat ik ken niks, maar ja. die eerste man die ervoor wie, die zei kalm, dat hiek ik een kapje. Oh. En dan ben ik maar van overstapt. Ja. Ik dacht het Dokkum weer. Dokkum. Ja, maar daar hadden allemaal wat revoelje geweest, vanwege Prins Dokkum. Ja. Met het bedrijf. Ja, dat is nog steeds bezig. Hè? Ja, daar ben ik nou mee bezig. Ja. Nou, ik dacht, dat kon wel worden. €100 laten voor die kleren. Is dat goed, hast? Ja. Ik ga minder gedaan. Zullen we even zien? Nee. Dit keer. Jammer, en dan word ik beter ook weer. Ja, en ik wist die een mooi, in ieder geval... ja, wordt het een Simmers weekend? Wist dat? Hoe binnenvoorspellingen? Ja, dat bericht me net zo goed. Maar ik verlies het, Piet. Maar ja, Piet Wouw, maar kijk naar voor mij. Die zit er meest niet jongen, dat wil hij er niet jongen. Goed weekend, Ritske. Ja. Hoi. En goed weekend. Dankjewel. En geven wij Menje terug met €104. Zullen we even zien. Je kunt er in ieder geval nog even naar nadenken. Topografie nogmaals is de categorie. Straks verder mijn live muziek hier. Maar eerst Eduard Rekker. Een man neemt tijd. Hij nee, doet ik draaien wie en je liet dus neer dat er net al hier een oud gitaar en een kratsje hoegaarden wies. Maar ik weet het leuk dat er niet meer stier, want het minste ding dat er ooit maar die wie vader afstuts dat er min neemde tijd. Je zult toch ik doch het uit de gek en de jullie dat jeden die laken haar lek. Heel mijn jeugd huiskopt en huft en kniet. Soms gniesken wie en water gereerd, soms een vent die sloeg ik in een sleet. Ik zeg je, niet is makkelijk voor een man neemt tijd. Nou, ik waard vlug grut en ik waard mooi roeg en mijn voest waard hut omdat ik altijd sloeg. Ik wie een baas, maar tagaliek een grauwe zoeg. Een onderwijs wat ik me in eet, dat ik ziekjes zo in kroeg en keet en slaat de man die het missa naar me joeg. Het wie de harkema op een simmerdij en dat straat wie me droeg en ik dacht net nee, hier maar in een doel, want het wie verrekte heet. En daar in een kroegje op een zieknij bier zie je het een tafel sabeleer. Die smarrige tere hond die me neemt de tijd. Nou, ik wist dat die hond mijn oudman weer van een oude foto die dus memke hier. En ik hoor die sneed op het wang en dat bliene erg. Die wie grut en grauw en gries en oud. En ik zeg hem gewoon in mijn bloed waard kort. Ik zei, ik hiet van tijd. Hoe is het bij die? Doe best van mij.
Nou, ik sloeg hem hut op zijn kromme fok en hie del sadel als een blok. Maar ik kwam hij mij een mes en zei ook giste vier. En ik hufte stoel zal ik vast in kop. En wie vocht nos wilden en het wie echt top. Rach en roeg in het stof en het bloed en het bier. Maar ik zei hem, ik had een sterker hoorn. Maar wanneer, dat had ik net wat verstaan. Die biert als een hoen en wie is zo glad als een wezenling. Die sprong in het roen en hier wat in het zin. Die vast in gun, maar ik sloeg hem op het kin. Die leid er glimpje en ik dacht wat bestoen kring. En die zei zo'n hut in de verhaal. En dat een man het meisje wil er net van zorg. Ik wist dat ik er net wie om die biet te steen. Dus hield ik die tiet en ik zei het nooit. Ik dacht ik zocht wel wat er het ooit rooit. Maar jist is als tiet en moord is die leen. Die zei, du bist een echte massa, sterk en slucht. Ik weet dat me haast en het in rocht. Een slam idee, want alleen een sast en wie werkt. Maar sis is danken wel voordat ik sterf. Van de griem en die moord en die vuur en die flair. Want ik ben die derde die tien neemt de tiet. Het moord schep me vol, want gast wie er stoon. Ik zei het in hem heid, die zei het in mijn zoon. En doe ik potgier, wie ik net dezelfde meer. En soms denk ik gewoon hem zo nou en dan. In tijden dat ik win en tijden dat ik stin. En mocht ik ooit een zoontje hebben, dan denk ik dat ik hem neem. Piet, of Wesley, alles maak je tiet. Ik haat die namen. Prachtig nou, Eduard Rekker van het geweldige Johnny Cash project. Het is vrijdag en al rijnt het en Wolle Simmer nog maar net komen. We proberen nog een beetje Simmers uitsturing van de meidse keer. In ieder geval mij een lekker gevoel het weekend in. Onder andere met de band Mr. Richard. Ze zijn bij hun fjouwen, komen uit Grange, de stad Grange. Er zit wat Friese roots bij. Ik leesde in een soort van biografie dat je beide wel wat singer-songwriters binnen, hè? Ja. Waar maak je nou eigenlijk de nummers? Of doe je dat met je beiden of met de hele band? Ik schrijf mijn eigen teksten en hij zijn eigen teksten. Ja. En de muziek maken we met de band gewoon. En treed je hem nou alleen met de band op of doe je hem wel eens afzonderlijk iets? wel. Ja. Oh, die zit wel eens solo te spelen? Ja, die moet weer zo nodig. Ja. Dadingsdrang, hè? Precies. Blijven mannetjes, hè? Ja. Een soort Dries Roelvink. Nou. Ja. Mr. Max en Bot of net? Ja. Dat is zo'n Dries Roelvink hier, maar die kregen echt serieus een acute ongeval van Valks. Het waren net meer, maar al die muzikanten om heen, dus die is weer naar Hoes naar Amsterdam. Speciaal voor u hier heen rijden. Wat zegt u, Terken? Dat snap ik wel. Ja. Ik zie er echt wel heel onguur uit, hè? Ja. Ik mijn header misschien in de boezeletter, man. Ja, dat denk ik, ja. Hey, Twanheel, wist je meestal gewoon een podia of die wel in kroegen te spelen? Van alles wel. Ja, ik wil in bij mensen thuis en in kroegen en op podia en festivaltjes en dat soort dingen. Wat. En doe ik wel solo dus? Ja, soms. Soms? Ja, een beetje. Ja. Ik geloof dat we hier, dat komt, ik ga mijn Eurosonic, is die mijn naam, Terke Damstra, tussen de line-up en daar hebben we toch de Omroep Friesland 1, Fries ertussen. Ja, nee, nou, dat wie ik. Want ik ging hem als band, ging ik hem jongen en toen kwam ik op de Damstraat en toen zei ik dus die is ergens in volgens mij in een galerie of zo te spelen? Ja, heel leuk. Ga ik die galerie-eigenaar nog bellen? Oh, echt? Ja, dat is weer een hele zoektocht om die te pakken te krijgen. Ja, Challing. En uiteindelijk kwam ik bij die zus uit en uiteindelijk hebben we contactlijn en STM hier te spelen. Oh ja, dat werkt. Ja. Ik zie hoeveel moeite wij door om hier te krijgen. Ja, om een Fries hier in de studio. Ja, net al jij Fries. Ja, misschien dat Dries Rolf van gewoon Frieske Paken, ja, dat zou kennen. Maar... Ja, denk het wel, ja. Ja, zo zou maar kennen. Hey, wat voor nummer game spelen? Last Song heet het. Oké. Toch net? Nee, hoor. Nee, het is net laatste, maar het heet wel zo. Ja, nou ja. Mr. Richard, live in Oordewin! Are you still smiling? Still holding out your hands? Are you still hoping? As soon as all will end, are you still watching how life passes you by? Do you cry? Do you cry? And do you sleep without waking in the night? And do you walk with no one on your side? And do you love yourself who you are? For I do. For I. Well, do
you think of me? Do you wonder what I'm doing? Do you have a dream that we will one day be together? And I still run away from my head. I never sleep on your side of the bed, and I know that all this is to end, but I am scared. Yes, I am scared. And all the best ones are still sad songs, and all my sad songs, they're still about you. For the both of us, I have to let go. This is the last song I'll write about you. This is the last song that I sing for. Well, do you think of me? And do you wonder where I'm going? Do you have a dream that we will one day be together? Can you be free? Are you happy without me? And are we not meant to be? This has to end, yeah, this has to end. Oh, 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 oh. This is the last song I'll write about you. This is the last song I'll write about you. This is the last song I'll write about you. This is the last song that I sing for you. The Last Song, Mr. Richards, prachtig nummer. En gewoon je live in de studio. Krijg je straks nog meer trouwens van deze band uit Greenswijk. Falco Leno, goedemiddag. Ja, goedemiddag. Hoe is het met jij? Ja, best genoeg. Best genoeg. Wij praten straks even, maar dat is een speciaal onderdeel van dit programma. De laatste weken over het gezellig project met ESC. Doe is die morgen opsluiten. Ja, gezellig. Ja, mooi hè. Daar mij straks van alles over vertellen. De beweegreden, de sponsoren weer, et cetera, et cetera. Maar we gaan dit natuurlijk volgen naar aanleiding van Eurovisie Songfestival. De voorrondes in de eerste richt. Helaas had het net won, want we gingen die graag naast Anouksia won. Maar de spin-off is behoorlijk voor die West. Du hast alweer een tournee in Oostenrijk niet, hè? Ja, dat was echt te gek. Ik moet zeggen, de hele promotie eromheen, de afgelopen 4 maanden, dat was echt magnifiek. Ik bedoel, ik woon nu sinds 4 jaar in Friesland. Ja. En het was voor mij echt een heel mooie comeback in Oostenrijk. En dus daar nou ook lekker bezig, zeg maar. Ja, had je het gevoel dat het nou toch een redelijke namen best in het land? Nou, ik moet zeggen, het verbaasde me eigenlijk hoeveel mensen het nog allemaal wisten, zeg maar. Want ik had daar toen bij een soort idols meegedaan, maar dat is al 7 jaar geleden. Ja. En ik had heel veel interviews met journalisten die ik van die tijd van toen nog kende, zeg maar. Dus het was echt een heel grappig naar huis komen, zeg maar. Ja, ik heb wat foto's van die jongen op Facebook. Hij is werkelijk fantastische locaties die in de speling. Volgens mij midden in de bergen, of niet? Ja, nou, ik moet echt zeggen, ik had echt eigenlijk de mooiste locaties uitgezocht. Ik ben opgegroeid in de bergen, dus ik heb natuurlijk, wilde ik graag op een berghut spelen. En in pubs en cafeetjes. Maar ik moet zeggen, echt de mooiste optreden, die was zeker weten die op 2000 meter hoogte. Met echt, 3/4 meter verse powdersneeuw. En we hadden zonnetje en 12 graden. Dus het was echt een sprookje. Het was echt te gek. Ja. En bewees me dat je een echte muziekman bent. Want volgens mij had je 5 uur lang op het terras in de spelen. Ja, die mensen die wilden niet gaan. Nou, maar ze zeiden dan uiteindelijk... En maar vals, jongen! Nou, ik heb mijn best gedaan om iedereen bloedende oren mee te geven. Maar ja, ze bleven voor de zon, zeg maar. Maar wat te gek. Dus Oostenrijk, om eer hem toch een beetje Falco Leno dus.
Ja, nou, ik moet zeggen, het is echt heel goed aangekomen. En ook de muziek. Het was natuurlijk, ze hebben nou de afgelopen 4 jaar helemaal, of zo goed als niks meegekregen. En ze vonden het echt helemaal te gek hoe het allemaal gegroeid is. En met de muziek en alles gaat hier ook. Ja. Nou, voor die muzikale carrière wel leuk. Dus er een loon bij hast, of niet? Ja, zeker weten. Ik bedoel, voor een artiest denk ik is er niks moois dan dat je gewoon ook airplay krijgt in je eigen land. En komt altijd die vraag ook, wat ben je nou meer? Ben je nou meer Fries of Oostenrijk? Dan zeg ik, nou ja. Ja, dus creaties klompen. Sinds die tijd best een echte Fries worden, toch? Ja, ik heb die klompen best wel vaak aan trouwens. Zeker, hè? Ja, zeker. Ik ben wel wakker jou. Ja. Jou hier een rotzooi. Hey, even over Nederland en Airplay spritsen. 538 had hij oppakt. De bestwaande. Ik ben een trance-liefhebber. Mijn geweldige trance-dj. Met Oeskan. Daar had een noemer mij uit, hè? Ja, dat is het Songfestival liedje. Daar hebben we echt een heel vette dance-rammer van gemaakt. En die kwam bij Maak het of Kraak het bij 538 en kwam daar goed doorheen. En nou, nu op Airplay wachten, zeg maar. Dat is wel fantastisch wezen, hè? Ja, zeker weten. Ja. Dat vind ik mooi, man. Goed, dat is mijn beats en elektronisch. Nou hebben we toevallig iemand van het Pink Floyd Project, die er onbekend. André Becker. Wie kan wel even noemen, ik het toch? Ja, dat is goed. André, was toen even een noemer bij de jongens spelen, of niet? Nou, vooruit. Voor deze keer? Is goed. Ja, kom even mij dan. Wie had nog wel een gitaar hier? Oh, mooi. Ja, wij zijn eigen broeken. André Becker treedt aan waarop met het Pink Floyd Project. Maar je toch Volker Leno in de studio dan kun je maar één ding wens je eigenlijk om nog even een noemer live te doen. Welke game doen we trouwens? No One's Fool. André, dankjewel dat je dat doet. Prachtig mooie flashback. We hebben ook al veel samen muziek gemaakt. Je mag heel lang met elkaar musiceren. Ja, zeker weten. Live in Noorderwien. Cover my face and tell me what you see. Is that the man you once knew? 'Cause he is such a stranger to me. I'm lost in the storm, feet chased by the wolves, 'cause I'm afraid to be with you. All the things you do to me is more than I can bear. But I don't want your sympathy, 'cause I don't care. All the things you do to me is more than eyes can stand. What I do, I play it cool. I'm no one's fool. Another day passes by with only you on my mind. Would you forgive me for the way I am? I'm a stupid man who hides his love for you. I'm a stranger in the storm, feet chased by the wolves, 'cause I'm afraid to be with you. Ooh, all the things you do to me is more than I can bear. But I don't want your sympathy, 'cause I don't care. All the things you do to me is more than eyes can stand. What I do, I play it cool. I'm no one's fool. More than I can bear, but I don't want your sympathy, 'cause I don't care. All the things you do to me is more than eyes can stand. What
Ja, mooi hè. De beide mannen werden eens even een meisje beiden, want zo vaak spelen ze net iets met mij elkaar. Falco Leno en André Becker. En die laatste jaar waren ik nog mee het Pink Floyd project. Falco, we praten aan even over dat gezellig project, maar eerst nog even over die muzikale activiteiten. Wat zit er al op stapel de komende tijd voor hem? Het is een druk baasje. Er is altijd wel wat nijs eigenlijk. Maar... Nou, nu hebben we dus net die plaat uitgebracht met Oscar. En ik ben net terug van de 3 weken tour door Oostenrijk. Dus ik ben nou even aan het settelen, zeg maar weer. En, Oproem je. Koffer leeg. Ja. Was gedaan. Oh ja. Kleding wassen. Inderdaad. Nou, en gewoon heel veel voorbereiden voor de zomer. En lekker losgaan nog. Praten straks verder. Falco, leuk dus de beste. Goed, ren ik terug naar de man die we super kijken hebben. Gurbe Douwstra en Chris Kalsbeek. Mij het programma Friesk op een paard. Wat is de bedoeling, Gurbe? Wil je hem nou wekelijks, maandelijks? Hoe professioneel, grut, serieus wit het al, hè? Nee. Ik ga alle opties hier op me houden. Ja, dat is zo. Ja, dat is zo. Nou, zo, we willen best natuurlijk wel regelmatig op een paard. Want we kennen goed met elkaar, Chris en ik. We kunnen ook al vrij lang, denk ik. We kennen elkaar wel aardig lang, ja. Ecuador vermiddels wij. Maar, en het met elkaar geven, met muziekmeisjes, dat bevalt heel best. En we hebben in elk geval besloten om te geren met dit programma een cd te maken. Dus die willen we eigenlijk nog van de simmer met uiteen zetten. En dan met die van Jazz uitkomen, als het goed is. Nou ja, en als dan de CD uitbrengt, dan was dat denk ik promotor voor zelfs. Dus dan moeten we er wel mee op een paard. Maar er zit ik wel wat in een plantje. We hebben nou morgens in de Jouwer, in de Ierse pub, Tybara. En dan van Jest hebben we nog wat staan. En takem in februari. Ja, dus er zit wel wat. En de mei wordt wel meer bij vanzelf. Nou, bij deze even bij Gurbe of bij Chris op de site zien. En dan kom je grif meer informatie zien. Maar dus in de Ierse pub. En ja, je hebt dus wel hoe vier het gaat en hoeveel belangstelling er voor is. Maar dat is natuurlijk altijd wel duidelijk. De studio in. Jeetje, maar dan mag keuzes, meidje, hè? Ja, machtig. Ja. Het is altijd een dilemma, lijkt het mij, voor een muzikant. Ja, nee, die keuzes zijn altijd erg lastig. Ja. En ik omdat er net alleen nog muziek is, maar er is nog werk. En er ben ik nog, nog een privéleven. En dus daar moet wat tussenin lavierje. Maar het gaat goed allemaal. Ja. Waar is het meest eigenwijs van je? Nou, weet ik eigenlijk net. Ik geloof dat we Machine Biden er wel aardig uitkomen. Ja, hè? Ja. Ja, maar dan wil ik wel. Gurbe een uitsprutse mening, een gevoel, smaak, hoe muziek. En doe ik. De beste man van meerdere instrumenten. Dat mag ik maar klikken muzikaal. Ja, precies. Maar... Dat zien we al. Ja, maar kan ik in je malen en dan sla ik wel de hasjes aan. Ja. Hebben we dan net die? Maar is het een egeltje werken van jongens elkaar vooral het prik of valt er wat aan? Nee, dat is hier dan net onder. Nee, Gurbe is ik een heel prettig mens om mee samen te werken. Dus, dus we komen de Machine Biden heel goed eruit. En, nee. Ja, maar er is niks zo moeilijks in muzikale smaak, hè? Nee, dat is zo. Maar op een gegeven moment kerst ik wel... Maar zo'n cd... ik stel me voor dat we op een gegeven moment zo'n 16 nummers hebben en daar kerst dan die keuzes in maatje en dat dorst in oerl is. En het Mike was even bad, op zich ging dat natuurlijk. Ja, nee, daar zie ik net om. Ja. Maar met toch 2 muzikale eenheden die is bij elkaar koost. Ik bedoel, hoe aardig ik voor elkaar binnen. Mijn muziek, en daar ben ik nog intussen zelf ook een beetje achterkomen. Dan komen er toch wel emoties vaak vrij. Ja, wij bloeien gewoon de rest nog hoor. Wij stappen net op. Nee. Goed jongen, CD uit me hebben wel degelijk ambities ermee. Ja, nou ja, dat... Dus, ons doet het net. En ik vind sowieso als mijn nieuwe dingen ondergang is, dat we mij dit programma ondergang binnen, dat mast in elk geval verst lezen. Al is het net voor de grote vrouw, dan in elk geval voor die eigen band. En voor jezelf, hoe 20 jaar, dan zijn we nu de kostlook. Welk nummer game dan? De Swalker, dat is dus een oorzetting van Carrick Fergus. Dus. Hij vindt Noorderwien. Nu kast du nein bin, meistet wo witte, wo naar de ta, nog een laatste keer, nog een keer bij, us het steen zitten, ik krijg het geld net meer uit mijn vergeliefd. Maar de zee is diep en ik kan het zwemmen. En om te vliegen
onhjertet stinker in jonge blierens. Så langt verlien als skip marieres in het niet waar zinken. Het is mij dien. Ik ben uit lange blind. Ik kan alles doen. Nee, kom mij binnen. Het gas weer om mij. Al lieke grien. Vaak zal ik bij die. Mijn rest vol fine. Op een stilstee. Onder een karestien. In witte wurren kan als lezen in marmerhout, zwart als de hel. Nu woe ik oos als bij die wijze, maar ik joeg mij iedere keer bij een noordendel. Ik ben kwetsmoor, ja. Te dronken, ik dronken solker, zonder rest. Oh, maar nou is het uit, mijn eind is komen, stap je mij daar, het is voor het allerlaatst. Ja, come on. Friers, Gerben Duistra, Chris Weldenbeek en zijn dochters is nog een live nummer hier in Noorderwind live. Maar eerst even toch weer wat oors, want 80 mensen in 40 cellen, 24 uur lang liet ze hun opsluiten. En dat gebeurt al in morgen vanaf 4 uur. Doel, een voestmeidje tegen huiselijk en seksueel geweld. Gezellig.nl. En hier voor de mensen die het morgen in de cel zitten, we hebben al even jet, is Falco Leno. Falco, hoe kriest dit in de holle? Ja, ik moet zeggen, mijn beweegreden daarvoor is... wat veel mensen niet weten is hoe dicht het eigenlijk bij is allemaal. En dat het eigenlijk bij de buren kan gebeuren, bij vrienden. En ze zwijgen daarover, zeg maar. Of omdat het een pijnlijk iets is. En zeg maar, of omdat het... het is een heel moeilijk onderwerp. En ik moet zeggen, van mij uit... ik ben gelukkig in een heel erg veilig... thuis in een heel veilige omgeving opgegroeid. En dat wens ik iedereen. En wat me eigenlijk daar nog meer gestimuleerd heeft om daar mee te doen... is gewoon, ik heb gemerkt bij mijn actie, zeg maar... ik heb een actiepagina aangemaakt. justgiving.nl/tegen huiselijk geweld jij ook. Dus daar kun je doneren. En ik heb gemerkt bij mijn actie dat het echt ook heel weinig mensen eigenlijk interesseert. Of dat ze zich wegdraaien. Of dat ze helemaal niet weten hoe heftig dat eigenlijk is. En 2 vriendinnen van mij werken bij Via Friesland. En daar krijg je wel soms dingen mee waar je gewoon echt denkt... Hè? In Nederland? Echt waar? Dus dat was wel voor mij de beweging om mee te maken. Reden genoeg een morgen. 4 uur ook net? Ja, inderdaad. Oh jee. Ja, ik moet... Sjost het je op of net? Nou, ik vind het nu wel een beetje spannend worden, zeg maar. Want je hebt toch natuurlijk... als je altijd je dingen bij je hebt, zeg maar. En al is het maar een mobieltje. Nou, niet dat ik die altijd bij me moet hebben of zo. Maar gewoon normale dingen die je even gewoon 24 uur niet bij je hebben. Had je enig idee meer waar het is? Want dat wordt nog lotte volgens mij. Nou, ik heb geen idee. Iris, als jij het bent, dan zou ik even zeggen... we gaan een heel goede jam sessie in de cel. Neemt iets mee van een instrument of...
Nou, ik wil eigenlijk mijn gitaar meenemen. Dus dames en heren, alsjeblieft €75 doneren. Dan zou het te gek zijn als ik mijn gitaar mee de cel in mag nemen. Want 24 uur ben lang, hè? Dat kan denk ik inderdaad wel heel erg lang zijn, ja. Nog een keer, hoe kunnen mensen die supporters steunen, wat er met yield komen? Nou, het beste, jullie kunnen doneren op mijn aangemaakte site. Dat is justgiving.nl/tegen-huiselijk-geweld-jij-ook. Heel lang. Het is heel eenvoudig en het is echt voor een heel goed doel. En dames en heren, het zou ook te gek zijn als jullie morgen gewoon naar Blokhuispoort komen en het hele goede doel steunen. En ik moet zeggen nog, mijn complimenten aan het hele team van Gezellig voor de geweldige organisatie. Succes. Dankjewel. En ik bel je die man je hoe het best is. Zeker weten. Valkelen ook. Vindt het ontzettend stoer. 24 uur in deze. Gaat er jawel in de Blokhuispoort zitten. En dat is ook de reden dat we dit project eigenlijk stiepje. Goed man, nog één nummer te gaan. Chris, welke game spelen? Tullamore Dew. Oké. Prachtig nummer van Gurbe. Hartstikke mooi. Gurbe, los! Nee, nog in liefdesliedjes, nou even net, dit ben je maar rustig zitten. Git wel weer hoe, want ik weet hier als let, zal ik haar wel weer vergeten. Maar ik hou op dit stuit weer geen enkel verlet, voor zijn jank voor de hoerenvanken. Ik is het jongens net, maar ik ga ze alle jet. En ik mat om de meeste echt janken. Dus beste kastelein, doe me nou een loon. Zolang als ik die betel je. Pak een Tullamore Dew en je mijn glas nog eens voor. Zodat ik de mond beheer. Nee, nou even net praten. Ziek je oren, want borst ik zei, stil me net boeien. Nog ben zelfs nou, 4 hinnen smoor, zo ik die mij mijn woorden knoeien. En als het werkelijk wordt wabelt, jou dan in wij, en houd die verder maar stil. En als het graag worst, dan geest aans mij, want dan ik dan wel thuis komen zil. Dus beste kastelein, doe me nou een loon, zolang als ik die betel je. Pak een Tullamore Dew en je mijn glas nog eens vol, zodat ik een mogen huil. De wordt zijn het is beter, als het hierst en verliest, dan dat de liefde ik kent hast. Maar hoe stok ik dit God, dat stoel achterliest, en ik jij als de oren vent hast. Nee, nou even net kroepen, goed net van mij, er zit nog te volle pine. Het ik goed bedoeld, ja dat weet ik van die, maar deze trainen maar eerst verdwijnen. Dus jou me wat ronde, en jou me wat tijd, en jou er maar in door de bar. Het is een goed medicijn, zin mijn verdriet, en hoe wist je, daar kom ik hier voor. Dus beste kastelein, doe me nou een loon, zolang als ik die betel je. Pak de Tullamore Dew en je mijn glas nog eens vol, zodat ik de mond beheil je. Dus beste kastelein, doe me nou een loon, zolang als ik die betel je. Pak de Tullamore Dew en je mijn glas nog eens vol,
dat ik een mooie helje. Friersk, oftewel Chris Kalsbeek en Gorbe Douwstra. Ontzettend leuk dat we er weer, man. Ik hoop een heel soort succes te krijgen. En natuurlijk mij de opnames van de cd. En wat is het leuk te dwaan, Willem. Dank je. Ja, machtig. Wat leuk dat je hem er wint. En doe maar de beste mem, hè? Ja, ik ben de mem. Mem is 88 worden. Gefeliciteerd, mem. Even een applaus voor hem. Dankjewel. Oranje koeken? Leuk vinden. Ja, dat denk ik. Ja. Tot de volgende keer. Ja. Gurbeck.